500 turbo compound met het iSafe pakket en op onze testroute. Hij is nog maar pas geïntroduceerd en we hebben hem nu al in onze big truck road test om eens te kijken wat hij in de echte wereld doet. Volvo claimt 7% besparing van brandstof. We hebben natuurlijk wat cijfers uit het verleden van de verschillende Volvo trucks. We zijn heel benieuwd wat hij doet. Doet met het iSafe pakket, dat is nieuwe software in combinatie met die nieuwe motorkarakteristiek door die turbocompound. Heeft hij onder in zijn toerengebied veel meer koppel. Daar past hij zijn schakelstrategie op aan en dat weet ook de software van de IC, dat is de vooruitkijkende, zeg maar de predictieve cruise control. De optelsom van al die systemen, ja, dat zorgt voor die besparing. Ja, ik moet zeggen dat ze er wel in geslaagd zijn om dat zodanig te doen dat het heel goed acceptabel is ook voor de chauffeur. Ik heb me nog niet geïrriteerd dat hij te vroeg wat gas afging of zo. En ja, door het koppel voel ik wel dat hij gewoon lekker doorsjouwt. Dus hoge gemiddelde snelheid en zoals het er nu naar uitziet, een keurig vertraging.